shopatele. Tanda chusu guwa siyan la kama chudura. Mota Peshaya. Nima desha dirade. Ne mando na divore de. Chila yare. Nieta society. Concepta ya posur. Mika chita society re. Nadi joko jemula yarisha. Vandaag ga je haar op ze zacht zijn, gaat op ze recht zijn. De behandeling wordt eigenlijk straks uitgespoeld, maar niet volledig. Ja. Waardoor dat we eigenlijk een heel zacht gevoel gaan hebben, omdat het product er nog een beetje in blijft. Ja. Als jij de volgende keer gaat wassen, gaat het product er volledig uit zijn. Ja. Dus daardoor gaat eigenlijk vandaag je haar eigenlijk echt op ze zacht zijn. Dat wil zeggen, de volgende keer dat je zelf je haar losdroogt, gaat het nog altijd stijl en recht zijn, maar niet meer zoals de eerste keer. Ja, omdat er daar eigenlijk een beetje product in aangebleven is. Ja.
건가? Fica bom já. Vamos dia. Já dei tudo deco, já vou de deco. Tudo deco. 같이 도? 건가 같이 도? 건가 같이 도 지금. ज्यादा नल